Welkom bij Waromsjen Marijtse. En Joet maakt je alweer een onderdeel van het Christmenu. En waar is Joet onze gast, waar wij dat gerucht maar maken? Nou, we krijgen Joet hulp van een vrouwkampioene in de keuken. Zij won brons, goud, zilver dit hier in Tokio op de Paralympische Spelen. Aleida Noordbruis. Ja, ze is ik vrouwkampioen hutfietsen. En zij is dit hier ophouden. Als je het hebben over Waromsjen. Ja, zo denk je wel Waromsjen, maar doen ze dat vrijwillig? Ja, het helemaal. Nou, hoe dan ik, wij gaan mij Aleida de keuken in voor een heerlijk Christgerucht. Tjoh, hè? Tjoh. Aleida, welkom. Rijtse, dank u wel. Mooi, hè? Prachtig. Zo voor de Christdagen. Even een culinaire uitspatting, Jan. Ja, Hoe is het, Marty? goed. Ja? Ja. Oké. Zoen? Zo'n. Ja? Ja. Goed getest, allemaal getest. Zeker weten. Hoe is die hier Miranda, net? daar staan we weer together. Leuk, hè? Gewoon weer een mooie aflevering van Waromsjen Marijtse. En ja, we hebben hele lekkere dingen. En ik heb wat werkjes van Jim. Om te beginnen. Dit is een vis. En het is een bekende hier. Ze zijn vaak heel groot. En dit is de kabeljauw. En ik ga van de kabeljauw, als dan het mooiste stuk van de kabeljauw, dat zit in een reg. En die reg, er zit een hele dikke mooie filet in. Maar het is eventjes zien. Het is haast de biefstuk van de zee, succes. Heerlijk. En die gaan we tomaatjes, met kruiden, met groenten. En dat doen we heel apart deze keer. We verpakken hem in papier. En dan doen we hem in de oven. En dan krijg je alles wat erin zit, dat bloed er in. Want alles bloedt mooi in dat papier. En dan barst het straks van de smaak. Dat is heel erg lekker. En dan maak je het helemaal compleet. Maar een lekkere saus, een lekkere Hollandaise saus. Dus van eieren en boter en een beetje jittek. Maar dat zeg ik straks wel even. En lekkere groenten. En voor die leiden heb ik een poft jerpeltje. En ik heb hier een mooi jerpeltje. En doe ik het eventjes voor hoe dat er dan uitziet. Dan snij ik altijd dat stukje eruit. En dan stiert die zo. Want dat is wel belangrijk. Dan snij ik die eruit. Dat is ik 12 van mij te kennen. En dan hier dat liet boren. Dat heb ik hier. Dan boor ik hem zo eventjes uit. Dit er even uit. Zo. Even uitboren. Dissen. En dan giet dat eventjes in de pannen sieren. En hocus pocus. Ik ga zo voor die snier. Zo, dat is Dus goed. dat is klaar. En dan heb ik natuurlijk nog wat oors. Dat is deze. Want deze maakt ook mooi. Even fijn snijden. Bieslook. Ja, maar bieslook. Mooi fijn snijden. En dan maak ik zo daar een sausje van. Met crème fraîche. Heel light een lepeltje. Beetje pieper en een zout erop. En voor die, als het ook voor mij eventjes de worteltjes snijden wordt. Ja? En straks pak de vis even helemaal in. Die pak ik in. Oké. Ja. Nou, Clear? ja, duidelijk Ja. instructies. We doen het. Helemaal goed. Yes. Goed zo. Nou, ik begin met de vis. Ja. Hoe brengt jou ons die Christdagen terug, Leida? Ik vind het wel heel fijn om het mijn familie te vieren. We zijn mijn hele soort thuis. Ja? En we mij graag samen wezen. Dus, Hoe volle ben je hem thuis? nou, als we alle in Maalko binnen, dan zijn we maar meer dan 30 man. Zo, dat is een heel team. Zo. Mijn ouders zijn zelf 4 ben. En mij en Alice adopteerd als pleegdochters. Dus allemaal als 30 zo'n ben. Oké. En ja, merendeel daarvan had zelf ik alweer ben. Dus ik ben nu Een meer... hele ploeg. Jongen. Hij is altijd bij hun West als pleeggezin, Leida? Van nou dat ik in weer. Oké. Dat is eigenlijk die hele leven. Ja. Haast, ja, had je het zou besjuggen. Samen mij het woord Ja. ik nu, ja. Tiara maar die zuske, hè? Ja, samen met Alice. Ja. En bist er wat aan eten sieren? Ja, ik vind het wel heel leuk om te doen. Ja. Ik ben net zo'n kunstenaar als Reis het is, maar ik maak graag in de keuken staan. Ja, alle vertrouwen in die. Ik skiel trouwens nou, krijg even de zeildraad. Er zit van die hele lange treden in. Ja. Dat er al even uit. Hoe doet dat? Snijdt hij er dan uit? Ja, maar Tinske, nou pak ik hem even.
Zo, en dan trek ze hem samen. Zo. Dan zit die heel lange trint, juist wel? En die maakt er even uit. Ja. Dus ik zet altijd de messen op die celery en dan trek ik het samen. Zo. En trek die heel lange trint eruit. Dat is heel... dan krijg je het treden in bjentjes, wist je? Ja. Ja, Ugh. asperges. Ja. En hoe is die relatie met eten? Dat ik oors, want de bist het hier ophouden. Dat heb je dadelijk zo, maar ik stel me zo voor dat je topsporter binnen dat eten heel belangrijk is. Op vaste momenten, mat, schema's. Ja, schema's om de juiste lichaamssamenstelling te hebben voor binnen het wielrennen wat dan bij het onderdeel past. En dat wie voornamelijk de sprint. Dus daar wie alles op uitbalanceert. Dat doe ik nou in principe net meer, maar ik denk wel dat het goed is dat ik een bepaald regime vasthou, want anders weet ik niet wat er gaat gebeuren. Nee, maar graag lekker eten. Ik mag graag lekker eten, ja. Wist je nou ook een oud-trainen? Ja. Want dat liep mij altijd van je gaat echt van een enorm hoog niveau naar niks. Niks. Inderdaad, dat is... Fysiek en mentaal. Ja. Dus dat is wel even een enorme omschakeling, ja. Want het wie net, in principe is het net een eigen karwest om op te houden. Nee, absoluut niet. Nee. Als nog geen kind, dan hier ik zeker nog wel in je cyclus travelt naar Parijs. Maar inderdaad. Eigenlijk wie het advies al van de doktoren van door Tokio nou nog maar net meer. Klopt, ja. Maar hij is er wel die in. Denk je wel om die vingers? Ja. Ja, nou, oké. Die mes... ja, het is niks scherp zelfs. Ja, nee, je had het toen de dokterslei, dan ik redde me stoppen matten. Maar dat als je mij het is dat de coalitie mijn holle haar als doel, dan ging ik ervoor en dan zal het kosten wat het kost, het op zijn minst proberen. Dwes. Het zijn alle adviezen in. Ja, Ja. nou ja, had het echt net meer verantwoord wie, dan hiek het natuurlijk net hier. Maar ik had mij diverse aanpassingen... Noem je maar niet. Dus ik heb het er Right, zo lezen we op schema. Ja, we lezen maar op schema. Zo, juist. Ja, nee, dat is in ieder geval een goede handigheid van snijden. Voor meneer Raal. Prima. Ja. Helemaal goed. Er is nog even 3 eetlepels van het lekkere crème fraîche tussen. En dan hebben we hier een beetje piepen en zout. Gaat het, Miranda? Ja, Ziet er goed uit. Ja? Ik heb de celery al snijdt voor die. Dit is de courgette. Een courgette, er zit een familie van een komkommer. Dat is natuurlijk net verbazingwekkend. Want ja, het ziet er uit als een komkommer vanzelfs. Maar hij is wat spongiger. En vooral wat heel sponsig is, dat die siertjes die erin zitten. Die en die haal ik er altijd uit. Want als dat, wat voor gerucht ik doe, als het erin zit maar, dan wordt het zo papperig en braaiig. Ja, Dus, oké. Dat is wel een goede tip. Ja, deze snij ik gewoon mooi zo. En die komt als alle bij die vis. Mooie, zachte gnieten te verbruiken. Heerlijk. En dan nog even iets over de kabeljauw. De kabeljauw is in de winter... Haast de kabeljauw is eigenlijk de mooiste. En de skrei, dat is de allerlekkerste kabeljauw... die krijgen we in januari, dadelijks. Dus dan is kabeljauw nog lekkerder. Maar als het koud is, die beesten lezen onder de Noordpoolkap. En die lezen eigenlijk een beetje te wachten tot ze paaien en gaan. En dan willen ze eigenlijk teren ze zelfs helemaal uit. En dan krijg je van het hele mooie blanke vlees. En daarna gaan ze paren. En dan gaat die eikens maar de warme golfstroom helemaal naar beneden toe. En dan komt het door. Hier komt het als schul weer om. Het is krijg ze als maar de iel. Er zit een cyclus in van de kabeljauw. En het is de koningin van de zee. Heerlijk. Best een visliefhebber? Ik les alles op. Dan leest alles. Ja. Dat vinden we makkelijk. Sorry, maar zit even terug. Die crème fraîche. Dat is not my nowhere vet. Het mag Lekker, maar hoor. reizen, zei ze maar. Zal ik dit erbij doen? Ga ik al dienen. Maar... Oh, hier zit het niet. Oh, sorry. Goed. Nou, Ken ik nog wat snijden, Royce? Ik heb Ja. wat als kleer. ja. Snij door deze nog eventjes voor mij als de borst. Was door deze nog eventjes dan? Ja. Ik hou hem niet om. Ja. En dan hebben de grieten eigenlijk al zo'n beetje... Krijg je er een paar worteltjes van mij? Ja, zal ik zeker. hier- want dan doe ik eventjes eentje voor. Zal ik eerst bij deze eventjes... Dan pak ik zo'n stukje aluminiumfolie. Ja. Zo. En dan deze even aan de kant zo. Dan lijst die hier in de midden.
dan pak je die lekkere crème fraîche. Die doe je er echt gewoon even royaal eventjes in, zo. Huppatee. En dan pak je hem zo in. Beetje mijn gevoel vouwen, mevrouw Noordbruis. Zo, mijn gevoel erin. Beetje iepen aan de boppenkant. Want dan pak je nog even een paar takjes peterselie. En die doe je er eventjes in de midden op. Dat doe ik nog krijg eventjes net. Maar zo, moet je zo. Mooi zo, in de midden. Bonbons. Eventjes een mooi bonbonsje maatje zo. En dan vouwen we hem zo dadelijk in. En dan snap je het wel. Lekker bij die vis. Lekker. Ja? Maak eens toch die eventjes? Ja. En dan, als je een stukje papier, als ook eventjes hier voor Miranda. Tja, De vis gaat net in aluminium, die gaat in papier. die zit in papier. Dat ken ik wel in de aluminiumfolie, hè. Maar dit is gewoon bakpapier. Ja. En dat kan 150 graden hebben. En die 150 graden, want als het net was, dan verbrandt het papier. Hè? Dus, Ja. dus Ja, op oké. 150 graden ophouden. Dat heb moet ik ik net wel eens. meer. Meer had het net nodig. Beetje remboeter, daar is die boeter voor. Ja. Die doen we hier zo onderin. Die Ja. een beetje plakje erop. Zo. En dan komt die vis. Je laat maar het vel naar boven. Laat je erop, want dan sjust het mooi. Want dan trekt het er mooi die grien Ja. van onderin in. Dan strooi je er gewoon een beetje grien, ik een beetje eronder en eromheen. Selderie. Een beetje Wortel en courgette. wattel. Beetje courgette. Zo. Ik heb hier nog een siepeltje. Ja. Dat doen we er ook nog bij. Gewoon een Michael wat hoe hindert niks. Dit is natuurlijk de grien die we erbij krijgen. En dan dillen. Roekers. Heerlijk. Heerlijk. Ik doe er gewoon een Oh, ik paar ben heel takjes benieuwd van zo de- overheen. En dan pakken we dat hele pakje in. Op die manier punten bij elkaar. Ja. Die. Eventjes zo. Dan kom ik natuurlijk nog eventjes mijn heel iets keutje wien. Dat ken wel net. Ja, ja. Ik wil ik net exporten, zeggen, want daar hou ik net van. Zo, want dat is toch net zo? Nou, eigenlijk al. Ah, maar het allemaal een beetje of net? Recreant. Recreant. Ja, zo noemen ze dat. En dan een kniepen erop. Ja. En dan, oh, Succes. Mooi. Oké, dat mag goed komen. Hey, en dan heeft de huldiging gehad, de heeft zilverwoen in Tokio. Dat is natuurlijk fantastisch, jongen, alle achtergroen van, en het doktersadvies. En dan zit je thuis, zonder dat je dat volle. Ja. Wat gebeurt er dan met je? Ja, nou ja, dan flitst eigenlijk eerst de hele topsportcarrière aan die voorbij. Want in het moment ben je altijd maar bezig met de doelen die de topsport vregen. Ja. En de routes, de taal die er voor uitwerken matten, dat vreegt gewoon alles. En dan ineens zit je thuis en dan denk je, wow, wat heb ik al beleefd in al die jaren en wat is het mooi geweest. Maar ja, wat had het soms ik dreig geweest. En ja, dan is dat voorbij en dan kom je eigenlijk pas echt tot besef als wielrenster al je mij maken had. En dan denk ik, ja, en nou. En nou? Ja, Ja, en nou. hoe gaat het nou verder? Wat voor leven heb je na zo'n fantastische carrière? Ja, daar zit ik nou middenin natuurlijk. Dat is nou de vraag van wat ken ik, wat wil ik. Wat was Ja, wat was bij me? Nou ja, weer iets vinden wat me gelukkig meidje kind. Wat weer naar je levensinvulling Jan kind. Iets wat weer een glimlach op mijn gezicht gaat toveren. Ja, ja, Maar er zit er nou wat tussenin. Dus dat Ja, liet ja. mij wel omdregen. Wat er nog wien bij Ja, Ruitse? zeker met de wien bij. Met een beetje wien niet. We zullen in ieder geval de Jerry dat we de Joris even een glimlach op haar gezicht over die kennen. Maar krijg je dan begeleiding? nee, net echt. Het is wel vooral... Dat meen je net. nee, net echt. Het is kleren en dan... Nou, dat vind ik ja, dat ik wel maar wat. Ja. tijdelijk hoef je dus zelf uitziek en wat nou. Ja, Dus dan zit je letterlijk op de bank te bedenken, wat maak ik verder met mijn leven? Nou ja, ik wist dat dit erom ziet te komen natuurlijk. Ik al woek het lauwe net, maar ik had in 2012
de studie aan het CIAS doen, tot orthobewegingspedagoog. Maar toen had ik het privilege dat ik beroepswielrenster was. En eigenlijk mij dat hele diploma nooit wat dienen had. Want ja, ik wilde profwielrenster en vanaf dat moment wie dat niet werkt. Ja. Nou ja, super mooi natuurlijk, maar dat er nooit wat mij dat hele diploma dien. Dus daar ik je sporen niet verzinnen en net echt bekwaam in worden. Dus dat. Dus net echt plan voor die maatschappelijke carrière na het sport. Nee, en ik wist dat ik na het sporten eigenlijk met dat diploma ik net meer echt wat wan. We zijn dus hier verder en ja, mijn interesses zijn verloren. Ik ben zelf verloren in mijn persoonlijke ontwikkeling. Wat was het? Ik had vorig jaar een poging dien om een opleiding te volgen. Dus zorgende IG. Ja? Maar sinds worden die opleidingen heel oorzoon. Het is heel erg vanuit de praktijk gestuurd leren. Dus dat is heel erg op eigen kracht uitzieken om te komen tot de theorie die daarvoor nodig is. En het is gewoon zo dat ik een hersenbloeding had en dat had me fysieke schade opleveren. Ik ben net dom, maar de hersenbloeding had in die zin ik wil ergens cognitieve schade doen. Dus ik ben net bemachtigd om heel erg zelfstandig zeg maar, de theorieroute van zijn studie op de manier zoals het nou aanboden wordt te volgen. Okay. Dus ik ren daar eigenlijk in vast. Ja. Dat zo meer op maat matten of zoals de oude manier. Dit was meidje, dan moet het oud en daar moet het over gaan. Want dat kist. Dat ken ik. Maar net zie je het zelf uit, volg die eigen route, betinken. Nee, maar hoe is de komst? Niks is goed, niks is fout. Ja, daar ken ik niks maar. Nee, je hebt echt misschien vanuit die, misschien is het zo vierkant in die sport, die discipline nodig. Of... Ja. En dat had me helaas na Tokio toch besloten om die studie net verder voor te zetten. En dat is balen, want ik weet dat ik dat diploma helje. Ja, dan leidt mij het gillende tekort in de zorg de weer om mijn voeten. Ja. Maar ja, dus er was graag de zwaar in. Ja. Maar de route die snel kezen heeft, moest ik afskiën van nemen. Ja. En toen dus na het einde topsport helaas ik mijn pijn in het hart besloten. Maar als ik zou komen maar tot diploma, dan red ik dat gewoon net. Dan kan het wel, maar dan betekent het dat ik daarin, daaruit op mijn channel in knokken maat. Dat het strijd wordt. Ja, en daar ben ik wel even een beetje klaar mee. Ja, dat snap ik. Ik wil net, niks in het leven komt vanzelf omwaaien. Ik wil er echt wel heel hard voor werken en voor vechten. Maar wetende dat dit studietraject 2 jaar lang, 3 jaar lang, daar in, daar uit, stress, frustratie en verdriet en zo, ja. Nee, dat mag wie net, hè? Dat mag net. Nee. Misschien iets als kok. Is dat misschien nog een... Kok in de zwart. Een kok in de zwart. Nou, ja, precies. Daar ben ik wel... Ja, nou, dat zou kennen. Ja. Ik ga hier een bakplaatsje, daar kan even die werpeltjes op. En ondertussen, want ik moet die net onderbreken, want ik vond het verhaal heel goed. Ik denk, ik ga al even terug. Ik ga witte wien in mijn staalpantje. Daar ga ik een hele beetje jit. Ik ben die een kruiden, een siepeltje. En dan maak ik eigenlijk een soort extract van witte wien. Maar kruiden, en dat is een heel soort smaak natuurlijk. En dan doen we daar een beetje pieper en een heel beetje zout. Doen we daarin. En dat zit in dit komke. En daar zit sierend water onder. Dus een beetje zout en een beetje pieper erop. Laurierbladje. En dan pak ik de jaren. Ik heb hier 3 eieren. En die doe ik daarin. En dan moet ik er even om denken dat dit net te warm is. Want anders dan krijg je rierei. Ja. Dat weet ik net, hè. Dus die tikken we er terug. Dan klappen we dit lekker luchtig. En dan giet het natuurlijk binnen, hè. Want dat ei, dat pakt dat vocht op. Trouwens, voor de meesten thuis dat al een te rap gaat. Alle recepten staan op de site. Dan kan je los met de kriesdagen, hè. Nou. En nu gaat hij al binnen. Dan gaat hij echt binnen. Nou. Heel het beetje. Pak ik deze er even bij, want dat kan een leider mooi in maken. Die zet ik daar even aan de leider.
Nou, pak zo even zo. Dan moet ik even rieden. Zo, en nou doen we dat even zo. Ik kan zo er even een schepje boter in laten. Doe er maar een schepje in. En nog een. En nog een. Doe maar. Doe er nog maar in. En nu krijgen we die heerlijke Hollandaise saus. Was het ook van mij alvast de vis in de oven zetten? Zeker. Doe maar, ja? Schep maar terug. Oh. Zo, hier. Hebben we erbij? Ja. Wat ben we zo noffelijk aan het eten? Goed zie je? team, hè? Ja, zetten we Maar dit in keer ook. 180 graden, hè? 180, Ja. oké. En die Dit eerst ken er ik wel naast. Dit keer ik al iets voor kleermaatje eruit, of net? Ja, dat zag dan goeie niet in. Want hoe handig is dit? Die jerpeltjes kleermaatje, die visjes kleermaatje. Geen enkele stress, maar de kriesdagen. Alles, komen er 30 mensen tussen eten, dan is het nog kleer. Dan kan je die in eigen temperament, nog maar scherpen niet, hè? Nou, en die vis die er even een minuutje of... nou, 15 De minuten. laatste rappels, 15. Ja. En dit is hem. Maar goh, Aleida, ik vind het nogal wat, want dan uiteindelijk is het nou gewoon thuis in de WW. Ja. Dat is nogal een oergong, toch? Ja, dat is een enorme keldering, om het zo maar even te zeggen. Ja, van high sky naar niks. Ja, Dan veelt dat even. en is daar ik verschil in maar de Paralympische en de Olympische Spelers? Nou, ik denk dat ik daarin wel duidelijk merk dat ik een Paralympiër ben. En ik net een al te bekende Paralympiër in de breedste zin van het woord in Friesland, gelukkig wel. Zeker. Daar je hem heel vol aan Zeker. Zeker. maar ja, ik ben natuurlijk net een commercieel uithangbord zoals een Sven Kramer of een Irene Wust. Nee. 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 Dus het is een sfeer hier, Het is een uitdagende periode. Ja. zou ik het ook zeggen. Oké. Volgens mij is het haar De kleer. bel giet net, maar denk erom eens hiet, hè. Dit binnen die kunstwerk. Zo, en hier heb je pakketjes, maar het eens even zien. Op 150 graden. Even een minuutje of 10 maximaal, ja. Hing het een beetje van het grutte van het... Van de visco, van de oven. visco. Ja, ik van de oven trouwens, ja. Dat ken ik wel. Ik lees mee wie je even naast deel. Want dan zal ik je even zien laten hoe we doggen. Want ik wil even dat we met z'n trein dat moment even pakken. Oeh, Ja. een Dus momentje. je docht mij naai. Pak die kniepen rond, denk erom, zet hem eerst maar in het midden van het bord daar. Eerst maar in het midden van het bord. Zo. Ja. En dan die kniepen eraf pakken, denk erom dat metaal, dat kan niet wezen. Zo. Kleer, vooral je. Wat maar wat. Eventjes die eerste culinaire explosie. Oh, maar ze is even zien. Ze pauze een beetje hier. Heerlijk. Dan krijg je even mooi die kabeljauw eruit. Ja. Sakeet ik. Ja, en zo verkepen ze dat in Frankrijk een heel soort in die restaurants. En dan kom ik even met een beetje saus erop. Steer het maar een beetje meer in. Dat ik doe. Zo'n een beetje meer bij elkaar. Ja, mooi pakketje, maar dan is het zo groot. Beetje saus. Beetje zo. Ja, lekker. Dit is nog een beetje. Pak even een takje deel op. Een liefst takje deel. Even de laatste touch Voor er even de op. mooie, voor de smaak. Ja, even de laatste touch erop. Het is toch fantastisch. En nogmaals, door zeiden ze het al. Dat is handig net. Je hebt het van tevoren, het kleersneer. En dan hebben we als al de resten natuurlijk onze Aleida-jerpeltje. Ja, leider je. Zie, ik Nou, pak hem even een minuutje, hè. terug, Ik pak hem even nu. Ik zet hem even. Het is zo'n grote verpakking. Oh, Alsjeblieft. dank u wel. Ja. Doe nog in. Dank u wel, Ruitse. Oeh. Ja, Hiet. Ja, maar die zet je de zaak gewoon los. Ja, ik zet hem er even zo bij. Ja. Ik zou zeggen, lekker eten. Dit is het. Finale. Hey, het roept lekker, hè? Zo'n finale had ik nog nooit meemaken. Nee, hè? Nee, zijn hier net. Nee, Het is wel goud, toch? dit is goud. Ja. Slokje wien. Ja, ja. Slokje wien. En volgens mij heeft ze wel een enorm terugzettingsvermogen en een enorme drive om wel bij die paard te vinden. Ja, dat zit nou eenmaal in het beestje en dat gaat er nooit uit. Nee. Nee, dat klopt. Nou, dit wie daar dan vergeet. Dan komt het toch goed, zo zeggen. Ja, toch? Alles komt goed uiteindelijk. Dus Dan wordt dit daarop toasten. Op het nij hier. op het naaien. Vol kansen en mogelijkheden voor die en die maatschappelijke carrière. Dank u wel. Mooi zijn, Miranda.
dacht ik. Tjoch. Tjoch. En mensen, wij snobben dit lekker op. En morgen is er weer een Weromsje Rijtse. En Sjen, hè? Zelfde vier. Jongens, lekker eten. Ga je dat papier ook nog in Kries versieren? Ja, dat is toch... Dat zou toch Dat is toch fantastisch leuk? zijn. Ja. Het is wel doorzichtig verkrijgbaar. Mooi.